Hoi. Goeiedag. Goeiedag. We hebben een jong met wanden. Huh? Waar bent u mee bezig? Waar ik ben bezig? Ja. Ik ben hier met... wie is dat? Wie zijn jullie? Want ik ben niet Wij zo... zijn van Omroep Friesland. Omroep Friesland. Ja. Ah, nou ja. En u bent? Ik kom uit België. Ik heb hier een bootje liggen. Dus die heb ik even voor de zomer weer teruggelegd. Dat is mooi op tijd. Ja, ja. Eigenlijk ja. Maar ja, ik moet 26 maart moet ik weer weg. Moet ik weer varen. Dus ga ik naar Horta, naar Azoren. En dan vaar ik naar Weymouth met een zeilboot. Dus vandaar. Oh, dat is uw werk? Nou, maar nee. Ik ben gepensioneerd. Dat doe ik uit hobby. Dat is een Duits schip, een brik. En die vaart met 33 jongeren tussen de 15 en 17 jaar. En die varen 6 maanden rond vanuit Kiel naar Portugal en de Azoren en dan naar Bermuda, Cuba en weer terug. En dat is High Seas High School, dat is een schoolproject. En ik vaar dan als vrijwilliger mee. Dus vandaar dat ik nu even wat vroeger ben. Maar het is hier wel weer voor ontzettend koud. Maar wel weer van toch heel mooi. Nou, ik kom al even van Eernewoude toen ik zo groot was. Dus, ja? Ja. Ik kom hier al vele jaren. Hier, dus het is een fantastisch mooi dorp. En iedereen die hier komt, die vindt het ook fantastisch. Dus, maar hoe komt het dat u hier komt? Ja, ik ben geboren uit Dokkum. Dus vandaar. En ik ben veel weg geweest. Varen en ik wilde hier altijd toch een voetje aan de grond hebben. Dus heb ik dat hier in Eernewoude. Maar hoe komt u in België dan? Heb je tijd? Nee. Nou, oké. Ik heb altijd bij de marine gewerkt. En bij de marine word je om de zoveel jaren dan verplaatst van de ene plaats naar de andere. En zo kwam ik in Oostende terecht. Daar hebben we gezamenlijk met de Belgische marine hebben wij een mijnenbestrijdingsschool. En daar ben ik daar gaan wonen. En toen heb ik daar nog iemand leren kennen. Dat vond ik wel heel erg aardig. Ben ik daar blijven hangen. Dus, en nu is dat helaas afgelopen. En nu woon ik in Kiel in Duitsland. Sinds 2 maanden. Zeg, gaan jullie goed? Jo. Hoi.